Staat hier Peter Bos of? Nee. Staat aan het slot. Sorry? Staat aan het slot. Ja, staat aan het slot, ja. Arne, vind je dit allemaal een terechte uitslag vandaag voor deze wedstrijd? Ja, dat denk ik wel, ja. Ja. Eerste helft PSV sterker, op voorsprong gekomen. De betere kansen. Tweede helft, wij de betere kans. Nou, de betere kans is niet het goede woord, want Santiago wordt de eerste helft de grootste kans. Maar PSV meer kansen dan ons. En in de tweede helft wij, denk ik, de beste kansen. En dan was het vervelend voor ons dat de enige kans die PSV de tweede helft had, er ook in ging. Vrees je dan na zo'n snelle 1-0 niet? Zou nu wel eens een beetje in elkaar kunnen klappen, of is dat niet? Het publiek had het idee dat het 10-0 zou worden. Ja. Ja. Gelukkig ben ik niet de tweede trainer van Feyenoord die dat overkomt. Nou ja, je vreest natuurlijk niet voor 10-0. Maar je vreest op dat moment wel even van hoe ga je in deze fase doorheen komen. En dat was best lastig. Want ik denk dat de eerste, dat die kans van Santiago, hoe vervelend dat hij hem miste, ons wel een juiste zetje in de goede richting gaf. Om geloof te hebben dat er nog wel iets te halen voor ons viel in deze wedstrijd. Maar na 4 minuten achter komen naar zo'n geweldige individuele actie van Tillman, dat is niet waar je op hoopt. Dat is duidelijk. Af en toe was er wat gebakkelei tussen jou en Tillman. En dat ging het, want dat zag je ook in een eerdere wedstrijd, Tom. Dan wil hij het diep gaan en dan hou jij hem tegen. En dan wil jij iets en dan houdt hij jou tegen. Wat hoort dat bij de wedstrijd? Of zit dat verweven in, de een wil diep gaan, de ander houdt hem tegen? Ja, ik denk dat we het ook gewoon proberen moeilijk te maken om in elkaars kracht te komen. En ja, we weten dat als hij aan de bal komt en ruimte heeft, dan kan hij het spel gaan maken. Dus ja, daar proberen we wat mee te spelen en hij doet dat ook bij mij. Ik vond het een beetje onnodig dat het zo bestraft werd, want nogmaals, het is voetbal. Ik denk dat we die duels ook wel willen zien, er moet strijd zijn. En als dat dan zo snel wordt afgekapt, dat vind ik persoonlijk een beetje jammer. Gustil zei net dat hij het idee had dat Quinten Timber aangeslagen was na dat moment met zijn hoofd. Hij had natuurlijk net een zware hersenschudding gehad ook. Hoe verantwoord was het om hem door te laten gaan? Volledig, want wij hebben een van de beste artsen, zo niet de beste arts van Nederland, die daar nooit geen enkel risico mee neemt. Die elke keer weer naar me toe komt, je mist er weer eentje aan. En dan heb ik niet over een hoofdwond, maar vandaag met Linger weer. Hij heeft er plezier aan om het me zo moeilijk mogelijk te maken elke week. Dat is een grapje tussen ons. Dus is dat volledig verantwoord geweest. Want deze dokter neemt geen enkel risico. Wij lopen ook, dat moet ik er allemaal gaan uitzoeken, voorop in het onderzoeken als het gaat om hoofden en hoofdaandoeningen. Dus ga er maar vanuit dat geen enkel risico geweest is. Van de Deutsche Media ben ik. Wat voor media? Deutsche Media. Bayern München is op zoek naar een nieuwe trainer. Jetzt melden deutsche Brunnen, dass jij op de lijst staat. Wat kan jij daar zeggen? Staat hier Peter Bos of? Nee. Staat aan het slot. Sorry? Staat aan het slot. Ja, staat aan het slot. Ja. Ja, nee, geen enkel antwoord wil ik daarop geven. Je verrast me er ook totaal mee. Maar laat het mooi zijn dat ik ergens op mijn lijstje sta. Ja. Oké. Okay. Ja.